Rihanna. Wat is jouw probleem, je sê maar. Sit nou met 'n groot dilemma. Al die auto's amper opgebrand, brand. Oei, krap nie bro. Oei, skop wakker bro. Kom maar hier op. Kom hier op. Moet die pas dit bro. Oei, wat kan? Easy bro. Sit bro. Raak ik bro. De pak van een neus gekregen bro. Oh, wist ik alles niet bro. Wat zo nu bro, zing hij man niet bro. Wat kan nu wat te laten geschieden bro. Zeg dan wat ik op het in dat is niet doen. En dan deed hij niet bro. Yo, aan mijn melk kappen is. Bro, ik moet een plan straight maken bro. Hoe ga je nou eens nog? Ja bro, ik moet er opzoeken. Oh, ik moet nog kunnen nou, maar ik moet een beetje slapen moetjes. Hoi, hallo bij Nair. Hoi, hij man op een draai nog rond mee bro. Hoi, Hakom 65. Hoi, ons boven schreef veeg mee bro. Alle wat op my downfall, wat friends waarom met die content. Hy is flex met een cheap shit, wat my media is 'n groot hit. Ek kan nie focus op 'n next bro, kan nie uit as dit is bro. Is donda dan jou plek bro, no speed bullets is 'n big bro. Alle wat op my downfall. Kaya man later away. Ja bro. Aman naman kejak bro. Wanna? Aman kejak bro. Neto. Ik hoor die kans kort aan mij bro. Maar ik denk eens aan de braas, dat is niet maar poes zullen chase. Ja bro. Zo is aan mijn houding bro. Maak het er echt met nas. Kawan, als we dan naar hier. Dus je die plan nog? Zat